arquibo samo tego era. Fosu arquibo, luku samo soro. Luku jaso. Mo lees gunu sa stapata pa karta. Deze pas is eigendom van de Nationale Democratische Partij. NDP SR. U archibong. Luku ja. Deze pas is eigendom van de Nationale Democratische Partij NDP. NDP.sr. De vinder van deze pas wordt vriendelijk verzocht deze af te geven bij de NDP Oseer aan de HD Benjaminstraat of bij een NDP-centrum. Archibo, Apache de Sierra, Archibo. Deze NDP-centra bevinden zich in alle districten en alle resorten. Nationale Democratische Partij NDP. Look in Jaso, look in. Dus wale funusa e fiti NDP, wale funusa e klesi NDP, wala funu in NDP u de rustig wan bon funu aba pas disluho uno abeng. Mi het Meurenveld ab toegaan tot NDP, vrij en geheel en gratis. Mi kan go gewoon naar kabinet voor president, pe aki motos doen, dat hem sora pasje dus door, dat mensen vrij en blijkbaar inzien. Mi na actie audiëntie. Mi na gewoon met wat gewoon pam, bitoro, mi livra pas, Reurenveld binnen. Lidmaatschapkaart Nationale Democratische Partij NDP. Is dat zomaar tekening? Na voorzitter voor NDP tekening Ramon Abrahams toen der tijd. Abrahams tekening toen der tijd. Hoe oud was ik? Ik was 23 jaar. Ik was heel jong. Ik was heel jong in de partij NDP. Kijk hier. Kijk hier. Kijk hier. Dus, aan zomaar me go live is er toch NDP. Aan zomaar me ik kost NDP, maar realistisch voor de ai oppo. Maar mina want die had NDP. Look me pasje jaso. Kijk hoe jong ik was. Kijk. Jaso. Look hoe jong ik ben. Kijk. Kijk. En tegelijkertijd iemand tegen was aan ook toe. NDP. De man betak nyang drie partij toch? Inderdaad. Omdat de NDP kon weer Libi. Me koe Libi. Me kan volk Libi. We geven jullie soms alle ruimte voor doen sani. Want ze is nauwelijks een jaar. Maar straks is het een jaar. December. Januari, februari, noteer december moro. Januari, februari, maart, april, mei. Januari, februari, maart, april, mei, juni. Nog 5 maanden. De bomben zo dadelijk december, kerst. 5 mooi in januari, 2026, dat is de jari. Laten wij er de twijfel niet opgeven, omdat misschien veel kosten, maar kosten terecht. Omdat in haar begin, wat heb je schijns soms recht. Het is zwaar voor haar, voor bewerkstellig alles aan in de verleefdheid sa abi. Maar mijn zoon ook wat ook man, lukt ja zo. Lukt wat nummer te pakken dat wat mafia die man nummer man, no bella man. Me verdef bella man, is dat zeide? Wat iemand me no mafia, dan no kan bella mafia, na opdracht mo kiezen toch. Me no one. Mi abane modus bena negi mong bam no am belne tapu na wa mafia. Ekta mafia tu karabijn fal akala kaulo sanding ina maxim. Want amasita kres fela wa mansan kande ina gang kuf kaf party. Maar alive nego over dati. NDP lukumi. No kombegi mi no go life fuko begu flukumi. Maar de malik ma kobi. President pot uno in een presidentieel commissie.
De we van de onder kabinet rechtstreeks Akimboto. You. Want je zou zomaar den die harde man die rokoje NDP a koroni. Usabi. Waar jong boy, me kook niet ook toe voor een partij in Zuiden jaren. Na jaren met die partij, look ja zo. Is dat om maar die NDP die no man zo roasan is, lidmaatschap kaart, die man zo route ook. Die man zo route, want die komt nyang, die komt happen voor we bakar. Salig Lucien Hardenberg, me sari van la soan omap chimboy. Me sari van la soan omas me NDP boy. Salig Lucien Hardenberg man. Ja man. Nu omas man nog in NDP nu de sang be do arokofu sa edu. Oké, get to mama. Ja. Ade ook to bezig na zo'n systeem. Maar Lucien Hardenberg. Bota barwa oser. Dat ding van Lucien Hardenberg is zo is gebaseerd op station. Akombaka toch auso toch. NDP Faisal Abdul Mokari in a live today. Luku je konfura koroni. Nulop me kosman. Wa misrevi anu kuku. Mano fiede, mano sponge cook, mano exuko. Mina wan cake, ma boyo. Tinyami itifim teranga. Abdul mangi takwantori, setengimi. Setengimi. Gun mi, setengimi. Akimoto, Fositron, chef staf voor kabinet, Mikaya Oser, Igi moment dala, Gim SRD, want mi actie vanavond wil ik slaven in de stad, itak oké, Igi mi pap. Als u adin, Igi mi wa money, dimiteri, aben boomfta foto. Abdul is ref gim money, a Oser adi dati. Wie nog meer? Wat aantal prominente lid voor NDP, gim money, kort voor de verkiezing ben daar foto, Mikaya Oser. Wa ubewinik ba. Ulukumi ook toe, omdat mi aba level in politiek. Mi aba level in politiek, ja. Mi abeng, mi skoro. Mi follow kader trin of NDP. Doe op sanga boto se be wave juno, ne oso abakajari. We go Leonsberg. Suma sabi. Ik was zo jong. Dus mi ne bego vlukumi. Maar unomek mi ati kombita. Udrai lukumi. Wa mina wa man fa 16 ook toe. Mi no do hogri. No. Maar me kom adem in chinse ook toe van une adem en we libi. Kom libi chinse ook toe van we libi. Omdat mi de lang in aparte. Hoe schrijf je shit op man? Kijk hier. Kijk hier. Shenta. Waloki na partij, de oppositie, geen probleem, niks aan de hand. Waloki na partij, Bisschop Orosoi, DND. Waloki na partij, de rook of next, DND. Ik zeg, me takif me, ulukumi. Minwanki na partij, ve dala, etak san ulukumi. To ulukumi, dan me luka partij terug. Wa mi luka pate torok mi sroto mi brudulo walo sanepsa ben kandede tramahar gong timi kafe sitak ita NDP tak ai minuto kama ki 666 vida NDP de man frede de man lose me ma kobi rei bronfis bena aitilis go osa bota ontendrak te werk hier bota no salig bota ren tidem no ma ontvangen ren ma wa moni fiam tak nee. Dat is helemaal een deksteel ko huisbaas. Dat huisbaas is Jimmy kan even doen. Dat man ko bi elo langa bakaring weg ka koroni. So no sabi mi man. Sa NDP's ma no sabi man. Ukina partij furu. Maar no hard feelings so madina partij. Maar het me Rietveld die ja so mi kan te u fusani. Bota train me. Die bota ka koroni. Da opa watale de station voor Kopenhagen. Na mi pchima opo. Nu op pchima 50 jaar. A mi pchima tek na vrouw. Nooit. Anosap notiere. Lek van man gwent op pchima. A teka pchima of mi. Eren Rietveld. A teka man poer na mi vrouw anu opa man. Da man ko opo watale de station na Kopenhagen. Ik kan heel veel zeggen en praten over mijn pawelen. Dat ik het mens doen. Lof van je taki. Mina man die baka fiziki bauta koroni.
Te bota beka koroni fosi. E rei in een bus san broko. Nooit is op de kamanda ini. Ekte gangster man. Weilen no. Tama saka je skreki. Ja man. Ja, mij put me lekwa young boy 18 jaar. Dat me baka fisiga. Maar mij jan vrij ami anu. Vrij en blij. Dat ja om Shak Dai man. Ja om Palo Jeffrey. Dat de man dau mindri. De man moet NPS. De man ko ondersteun bouta. Dus boem voor in een partij, ze play ayatollah nodig. A kouki in een partij. Of ook erf voedens maar voor zijn in een partij. Maar de man me again me Sancho, Waloma, De La Nomora, meneer Cameron Land. Na eerste uur jong boy sabota hoor na corona. Baka die abenda willen liever epran alisi egwa jagan. Dat lukt van de NDP. Luko van de NDP. Toch mitang. Tel ik me af 45 jaar. Mi jari na een graafmachine. Mi jari na een Tundra of een Raptor. Maar luko samabi. Jaren. Tide mi fi fusoro no. De NDP op zichzelf nee luko het fel. Maar de NDP vergeet één ding. Dat aboto salemi op na psychopaat. Want wat tablet. Wap chimchin tablet to ding da ajeseka olok 50. Dus if you give me presi alas ma we kiri. Win si madde I brada officer alas ma we kiri. De melas den schreef taka bouters lei mi op persoonlijk. Wanneer een bron voor bereik wa osona man. NDP no luku mi no anfasier maar luku mi nespan. Mi def mi rustig. Mi distancieer mi. Walo me kis posisi, walo mandata posisi, walo manso. Maar luko famide, wan psychopaat, sa da bouten se train uno, udin wan gang. So young boy. Dat zou je dadelijk. Redvele, nee, is de realiteit en de waarheid. En die pinen no douanboer atap me. Tak reche, luko, ide langa. No mo suru tak mi de langa, luko janso. Isa many food in a partij una basanisi. Wallet maskap kar. If Tamara metak me gua foto ayani Simons. Akimboto tem langengi ichakento. Yo tak wansani Redveld. Zet even SMS voor jou. Dat die wij kan taki. Ino mantak nee. Luko jaso. Bewijs. Uja. Penpas. Luko mi penpas jaso. Mi NDP penpas. Maar ja. De me luku mi tum si slow. Eigenlijk toch, alle wat ze mee hebben, mi bem de wins was, mi bem de walei voor een man NDP. Ja man, a dekati samabi, mi bem de walei voor een man NDP in een regime dus wan. En dan noem ik die na partij, mi jongen bij jongen, die begin bij vragen aan bouta, zalig Willy Liefeld, en zalig Baldewijn. Even table de wijn en een salak Willy Liefeld. Die bij vragen, Kaseko Blanc, ba 60 jaar om de beste mete. Dan bij Longbabaka NDP, 60 jaar, zit voor stijl babi politiek. Ik zou vroeg beginnen politiek. 45 min 16. Luko lang aan bin politiek in mi denki, in mi ideologie, in mi handel en wandel. Luko jong om die partij. 60 jaar met bevragen den scorpe, den stembureau moet en zo. Nu ben maar stemete. 60 jaar mbabi met tanga mimma. NDP, meneer Beguvlukumi, ik zeg maar één ding. Alles met tak jaso. Na realiteit. Mesap tarnadi in NDP aan salig Lus Dorson, Sherima. Bij de moro jongens men NDP toen der tijd. Allemaal die komen bakken naar de RFA partij. Mijn afkaarding. Maar alle NDP'ers zijn komen bakken naar de RF. Mba 60 jaar. De abi meneer Baldwin atapsei. Ja toch? Ik kan kar alle oren man. Bouta je vergader na Alice Grondapina. Na Fonsje Pa. En ne ontgaan me. De orum of NDP in a thing. Jagan, te botaka Jagan is dong. De Udina partij nu de plele qua eigenaar.
Dat ook van misdom de rustig. Terwijl naar buiten ze lei me op. Bij bakka visie gang. Tem gone e voor 120 golu. Iemand 20 golu ben voeren. Tama bayen picolet wan abelo picolet jere. Ta bayen picolet. Da yere riche. Ritvel abung. Ometak ay abung. Dat tirina di aparte kombakan de mag. Dat de man liep me klakkeloos. Nee spajara. Na bijay. No hefse. Nee bij visu of bakro. Maar someone taki. Nou een gangster bouwt lei op. Mi ab den tablet tem dringen. If mi giwan gebied. Mi aan karabijn of aan vallen. Alles maar mee kiri. A tablet hogri no ka. Vreed. Maar de staat mi no do talk. Wa ma familie ma bib ching. Ma nek ni via lasani. Sabi toch. Maar aquele lei mi op echte mafia vasi. Abete mi fusani. Tabe en ka korone put misto. Walis boutako. Wan bishop pakera tap dang. Bisha bishop. Yo den tak ta start anomare go baka suma saka. De la notisi boto saka aka tap dang. Posi denki amaka ma fere serevi fise baka lafe lafu. Da mil kwam chima dena masi da me gimuni da we go ba den kana be grif kleu gon safas wana letasi do. A cada train zo volop mislaag, maar mijn certificaat a inzee. Walo tapar voor NDP sabi, maar luko de man put me in no systeem. Tak iretje, luko Italanti. In aftrombeleid adviseur, maar put me ter beschikking, gizo afdeling, omdat maak kennis en vaardigheid. Luko men kondre mi, kom so de paspoort is dit toch. Ja toch, bepaalde stampen na mafia, Miami, maar Paulo Laigua weet man, kom ik dus euro ja. Maar de meeste, na 3 mi go te ka buitenland in visserij managementplan. Visserij managementplan. Dat we pot man si, gewoon man luko me dan, maar veel kolai voor suku aandak men suku, samtak tide, meka dependent. Tak bouwt lei mi persoonlijk op, omdat a lobby van geboren 1980. Mi geboren 1980. Aten vrefo, aten samante ka kondre nauwelijks 3 mu over dan geboren. In asset a foto. Daarom ik mi ede warang so talk. Mi ede kamoro warang. De man kontek mi pede den gonde. Mi tak mi na gong. Ina gong, mi tak mi na gong. Akrapumbe meki. Minagono. Wakti. Minagono. Boy. Dus. NDP. No solo nang ami in model. If man setting. Sit street media. First lady. De ina systeem. Maar ade rustig. Ade heel rustig en simpel. Bas B. Ala de man King Nano. Baita, Dada, Sabito, Ellie, legde me uit dat je ritje die naar Westen, Uluka me omdat ama idena kufkaf, mi kareka foto gewoon, dan mi stapa sarama kapiwam den bunker de, dan pik 3 ma pan fal of fokara ben dan mi reka foto no wasmano Sabito. Want alla peden kong de amantegi mi, tak ritje yawa komo weina. Yawa sarama. Ala peden bunker de misabi. Misa peden bunker de. Amante mi toch. Ama gim techniek fake kan open ook to en teki. Maar dan staat wel libi Eva wansi. Hoe legde me uit dat ritje. Wiens van of aan. Hoe luka me omdat. Ama neem ik moeite voelen. Ama soru no. In saade. Omdat furu no ako kong, uno bende ako kina model. En do kong, de usnap trahamoro misande olangagba. Isa moment NDP na bakata di. Sakata di simikise in bouta ting. Via Abrahams. Hij was voorzitter toen de tijd ateken.
Mislagelijk beste in la groep. Omdat ook eens wat aantal trainingen. Dus dit is nou een sideline. Want aan de wande. Hoe de in een gang, hoe de in een team. De moro reed commando of grond tapu na Israël dende. De man aan Mossad. Look ya Mossad security bedrijf in Sranang. De maloban in de man teken. Maar de moro reed commando in grond tapu na de man Israël. De Mossad. If we massacre in Sranang toe, uka. De mij ontvoer you, de mij take you, tase je vrouw, de mij ekir you dagu, de alasan de mij doe. Want a pakje sa de mij weer op alasani. A pakje op camera, de mensen die maar 10 den kondre. De moet ik no go dape. No, waka zo. Dus alasani. Ununa Mossad commando. Tewe waka tok. Unu wan sadi you wan blok of wan dorpu. We ken kukros, we play junkie, we kom bij drugs aan you, we kom bij marijuana aan you, we kom bij coca aan you. Maar we niet smoken, dat we gaan baka. A check we check, a man die we zoeken onvoer. Lion ma pampangwe, Mossad commando, in dat midden. Dus mi teigu furu tide, amat mi ati brong, mi purup chinso in mi kasi teigu famide in makar. Uno shimi lo era do shim jara man. If no de u de no de kwad voor suive. If je me grap kwad voor ach mi dien foto yo bedoel yo beriken tak fa. Zo snel na Mossad. Wat de speciaal zei ko onderweg no de contact mi pap. Hey, untora half 10 da pere. So rokun karere pap. Unam li bispora baka. Dak banga ma pam tok. Ja toch. NDP ni ne beju fluku miara. Maluko so kan go jiret fel. Kobi. Want to mande ete. Maar in het bijzonder NDP luko so kan do gimina koron Kobi. U snap na si fu president. Iba team first lady, iba team adin. Do winik ba u de onder one team. Wan fraga. Sana fraga Jenny Simons als president. Maar me ka de kabinet fu en. No, u ka den to manati. Want te mi ka foto. Da win siki bigs de dape. Da amaksap taki. Ta shiret fel am waka motofara. Sa sede. Wa mo kan wan spari makato. Def ja suiker. Da mo preki gewoon. Da figo da tra fu de epi. Fosi futu pori of je anu pori. Mo preki wan spari maka ho. Mi no har wan gong. Of mi no har gasbuks. No. Mo dan wan spari maka gewoon. Da mo tiken wan SA visi gewoon. Afigo luku. Fa yo dresi. O sumo yepi. Mi ere no de man street mine da oser. Uteku big up. Minav karu nemoro, wala malasanda pute ku big up, ma mer nog uta wang. Mitegu basumak moto kangwe, koroni lai potensi, umas made manengere de, ukanga nikeri, ukanga para, ukanga ala presi, fu ondersteun, fu agen ko makalek fabende. Ma voorlopig ko horen zo, dat we luku seipsa even. Walibes mee veranderd. Ik blijf van de NDP. Ik blijf bij street media. Luko faramide. Dada. No kos moro man. De in a rust ook toe man. Dada man. Verkies sakba man. Nee beef moro. Israël charen tuere man. Lip de man a rust. Itakik bagade lukitok. Te deepo. Te kwan karabasi anga watra de throwing de taki gado vanaf vandaag me actie na nef koning Jezus want die himoro allemaal funogo inmoro tap gezegde gepraat of lolotaki kado mek mi focus met op mi business sambe wani mi kissing fu mek money fu solgo mi ching mi family dat indu dada no lolanga de man no go life voorlopig man
de rustig. Na Ritsveld taking. Sorgo ino kontra piki meer. Want ayu brada ita kan ayu. Tak rus asan even lip de man. De man suku spanning o mindri. De man ne purma in street media. De man boss street media. Wan san dino man. Man. Rus de mami man. Rus de mami man. De man gangster here. En ano kolo play gangster too. Want me. Tem kiris mano sabi en de mano finish spoor. No kiri wel. Maar met tegi alvast me ki verstand taki. Unule gangster tok man. Ne finish spoor era tu duro ko era. Lip de man. Me bari van laatste lisbaka. No so isa samodang eh. Mo reka foto tok. Da mo tekala den kasanfi. Da mo play by den natamik ba. Da mo tak da. Dat mo dang if je make them as go aan dat tap you. If je make them a class is go aan dat tap you. Da mo reken o wish a foto. Da mo hor voor barki da lami anu. Zo kana. Da wo krap teki in den dusu. Da toe go barki da. Awagi na teken plaat. Bel vleet. Uno boro via vleet gwe. We boro blauwgroen. En dan draagt weg boom. Dat ik kat ook. Lip de man, mi man. Lip de man. Lip de man. Iedereen zegt maar kito. Lip de man. No make me confused. Want you do hier boom bezig. Lip de man. Lip de man. Praatjes vullen geen gaatjes. Lip de man, mi man. Belangrijk ben je en blijf je in street media. Sranang, te koop ik op NDP. Abos ko de duidelijk willen bonen. Maar, er is een grote maar. A tablet. Uno fene wan in koelkast aan bewaar. En pa de. Je no sap nooit te kaswas mij horen juno. Te koop ik op mijn bono. All the best. Bye. Swai. En nog wat. Die nu boten se luseren. Opdrachtgever luseren. Dus we stellen op, stay tuned. Doei.